Goedemorgen, goedemiddag, goedenavond. De Ayuru saya luku a video. Atro media ATM TV de tapastrati en we baru alamala wan sweet odi en wan grand kona ini. We hoop dat alasma e meke boom. Gezondheid. De jari, tak mofo jari en dat we teke rustig. Mati de wo apwan brada. Die wabif taki nangeng want walop sani esa ina kondre. Alopruya ina kondre en dan wabif tak nanga den brada sa de tapastrati. En dan no wo tak nanga a brada. Fai mi brada. Dada. Original. Ja, one model. Ja toch. Two feno de. Dat voor de. Relax. Relax no? Je tak relax maar. Wat begin zo taki maar in a kondre ano relax. Ja. Ano relax on we zien wat los aan nepsa, wat los ontwikkelingen, nanga verwikkelingen. Maar elke van me begin voor stereo. Nanga a kerstmeeting sang NDP abina komo weina. En als je taki asan wakabunda pe. Vooral a boodschap sa a voorzitter voor NDP Jenny Simons die taki lobus refi ina ten so de no een kerst, sabi kerst na lobby, kerst na cadeautjes. 5 inning. Niet even komen in. Ja. Kom bigi bardes man. Dat voor iedereen. Buitenland, binnenland, niet te brood tapude. Isap tak defense de. Atru media doro dada baka dus teki big up atru media. Langa dada no beshi, maar tak doro baka dus wanga langa. Dus asa no na ATM TV. Oké, ATM TV. Want na TV yellow komino. Oké dan. Is dat weer dan? Oh, dat. Oké dan, dus dat ta anyuning ATM TV. Oké dan. Teki big up ATM TV. Meeting voor komen in. Abe boom. Ja. Micheng. Ja. Weet je drap ik. Ja. Micheng. Voorzitter tak na is maar lobus telefi disi dati. Milobem de kosa voorzitter. Hoe me show me mij falla voorzitter aan. Jogi ala de mij falla voorzitter aan. Hoe mag falla vrouw aan? Is dat niet om falla vrouw aan correct? Want is dat alla mijn broka vrouw is dat niet dat een vrouw kan geen president worden en Jenny Simons is dit en Jenny Simons is dat. Maar de FO op den bowe is de Ucha den bowe is gonna pigi met pigi onderzoek dus aan. Want bla zomaar in de media is zomaar is dat is dat de man gas maar voor nee maar amite voor Jenny Simons bewonder op na komen we in Ralim Ansadi Karta Ben na dingen Hara Sandra Peterson. Die komen we in NDP. Sabito, dat ook dan ondersteunen. Als ik sabu even aan doen aan boru. Dat de street media concours hier Sandra. Dat na sanima NDP komen in de kibigop. Ak vergaderen fi. Het was geslaagd. Voorzitter tak na desma en pegwanga langa. No time to lose. Oké. Mooi tori. Itakatori fu aanval tapa voorzitter. Isabi. In een vroeg stadium, we ben geef aan taki NDP o abi fufu bescherm a voorzitter. En nou hoe je jogi, voor contact jogi, want jogi taki die a voorzitter ben de voorzitter voor a DNA. A ben de drape. Abe hoort bakaji abeleid, maar ook toe die kotak nou a erevoorzitter verdwijnen onder de radar. Zo met taking, mine taka vluchten of sang, met taki a verdwijnen onder de radar, uno sapade. Is dat weer toch wat kan, maar de legends dan dat we fluctuatief, abbewijs tak amangwe liba kondre, maar uno sapama de. Dus we taki no amande onder de radar en we accepteren af ook toe tak va amakan de onder de radar, maar dat we libigi de autoriteit. Maar
Jogi vindt dat hij nooit op voorzitter reageert, spreekt takwasani of spreekt tegen Bouterse die aan de Okodastraat. Vijf en dat heeft Jogi. Je hebt een NDP aangelegenheden. If mevrouw Simons want takwasani meneer Bouterse of niet, het gaat Jogi geen male moer aan. Met Jogi luku in regering, is dat we een president zoals dadelijk we poeren plus één. Want we poerden. Dat Jogi moest beginnen. Nou luku mevrouw Simons. Want mevrouw Simons unedoro mevrouw Simons bakafuto. Is dat no Jogi no sa toki no melesa no ramdi no of the man. Edoro mevrouw Simons bakafuto. Tak na mij val mevrouw Simons aan. Ik ben verwachting, omdat mevrouw Simons de namoro bigi partij voor Sarana. Dus de aanval is me verwachting. Is dat dus wist iemand Jogi luku comité. Ik kan riger voor aarde gua hemel. Voor hemel ka aarde baka. We voor VAP. Dat nee. Ik heb geen boodschap voor Je tak naar een overtuiging. Ik heb ik heb geen boodschap voor die man. No. Ik ben pas aan VAP. Na wasting energy. Is dat ja man. Ja man. Oké. Eenmaal hoe de bezig naar NDP, dat we zitten een president zo doen toe uitlatingen. En na vergaande uitlatingen. We hier aan met dat voor Death Squad. Ja? De maar op de Death Squad, ja. De maar op de Death Squad. Ik kan go door naar een vraag. Rond die vraag. Ja. Death Squad. Aan met dat over apisifu dat minister Leitaki Aseni briefi konjeng ook toe het over a PG voor a president. Mi first amatori. Mi chanu konfu tak di want to man. Want ama fans dem amos lusu. Dem ano do agree this that is so. So mi first amatori pa. Amatak sa pe patu. Mama begin anga de mas mi bri de ma or for hen this tani boy no. De mi no sa pusan de ma or de mama de ma or de mama. Mama da me kom mi aksi Richano if you play to tak de for mama lusu. Want to face the man do next. This a bit. Play to get the ingi boy to na sa mus lusu to. Ina di de ma kier de ingi boy atap. Si want de ingi boy so to tangano. Play to get the man dat to. Hier is een officier takito, hier is een rechter takito. Het is asan no go boom. De man hier de man Koelbloedig. Maar de wet mee takasan een mooi woord te staan. Executeerd. Staan rechtelijk. Is dat weet je de wet mee takasan een mooi pasina dat is dat rape. Dus dan mijn actie is aan het taxen ik heb ça. Pleiten de man dat vreemd tot de man sa solo te. Pleiten de man dat vreemd. Vaak kan jij nog komen dat een president boy. Het is rechtstreeks met APG. Voor PG, lus want to voerman. Want if not me, I'm aan het tak me. If not me, ben doe de sansa de Hindustani boy do. Want I'm afraid ja na licht is aan. Oké, maar if not dat ben doen, uno wat tak plate, you know wat tak, give me to tak me bem lus to. Is dat beter dus mensen hoe daar ai. Dus je is zo sang akondere de. Voor president zoon. Ik kwam pleiten maar lus Jana akondere. Ooit is je dat geen boter zo doen dat. Dat pa je moet dat losmaken en pa je moet dat losmaken en pa. Maar de man is wel. Dus de VAP'ers doen aan Jana akondere. Mogen ze los. Te wat trauma doen aan Sani. Amam soroto. Dus mensen hoe daar ai. Voor de rommel, dus dat is wat ik kan zeggen. Maar 5 senatori pe amantaki na empagi opdracht voor kierde ingi boy. Me briba man. Maar me dat soms voor soms maar, maar me sap altijd dat amandis na zo amandis de. Zes, post amatro minister voor justitie en politie. At vanaf commissaris, president pede goed sanide, voor vliegtuigramp. Pede sirade dat de. De nabestaanden want de sirade. Pedesirade voor een vliegtuigramp de PG pedesirade de in plaats van lupu klas en lupu trasan in akondre hoe zit descendre is dat beter want tutori dingen moro dit meneer Bouterse aan NDP de VAP story dingen moro
Fora die NDP na meneer Bouters. Maar na meneer Bouters de machine olo na man beroepu. Dus de eigenlijk de man chara san goma 25 mei. A olo sa we China meneer Bouters beroepu. Was teken tabaka apolo kos teken tabaka apolo 25 mei. Ook toe uteki want to onthullen in die ADN voor Bouva, voor een onderminister, tak onderminister op NV, plus allemaal VV stichting en allerlei stichting. Op tussen 2020 en 2024. En allerlei stichting kiest grond van overheid. Dat man er onderminister nou. De man is anoniem, de man zegt die dat zijn in haar kondre. We lopen vanaf nieuw front ding. De man roept nieuw front. De man roept alle regering insan de mij doen mee, de mij roept in haar regering dat ik. Lopen nou de baka. Je mij doen mee naar abo van PL in haar regering. De mij roept en na postron de man die sa volmacht zo in haar kondre. Even me abenboom. Ja. Dat postron via P. Nee, je gaat in 73 de bent daar maken. Ja, maar baka 73 dat nu post baka. De man vindt volmacht baka. En ik ben altijd de man in de oppositie, dus dan. Ze maken gretig gebruik, niet de voorgrond. Amatro onder minister, amang op mijn vastgoedbedrijf waar. Na grong. Zij me zo amatro minister. Zij denken aan doen. Amo bevoordelen schrijven. Dus als je nou pot pussie hoor, wat die merkie. Omdat president via amandati, president heeft alle den grond vind. Sa wani, da amanda kan set alle de sang die president erop. Want vorige week nog wat doen. Vorige week nog wat gieden maar de man is leuk van op de onderminister daar. Dat de man zie de via pers heeft alle den grond ding. Dat heeft ze en land in agro. Wis land in een bouw scoren. Land in bij agro na man. Gogo asiko. Land in agro. Alle de grond say je na konda na land in. Na sma. Wis land in een bouw atos. Land in bij agro voetbal. Fuck dat kan. Van land in bij een grond voetbal atos. Van land in bij een grond voetbal scoren. Agron moest def lanti, agron no kan def meneer Ramsukul. Para meneer Ramsukul moest ser gron die lanti bouwen atoso. Is dat because dus voilà voor de maatschappij toe te kleden alle de samenleving. Simpel. Dus atoris is het kan media daarmee. We hebben een format te maken. Daarmee met denk gomoro fara. Dat wat taki. Densra na man say kon bakawang 20, 30, 40 jaar. So buy one den kan buy. Kan doen den kan grap. Met den chak luku no tadoshi. Met den chak luku no tadoshi. I moest buying. Glanti no upgrown jamori na kon. De grong na de groot grond bezitters de mafia pi. Wie salanti wan do luku sabaku project. Fa mene bouter so ben buy sabaku project. Fa maar we bij voor naar staatsschoolie aan. Sabak over project bij de staatsschoolie. Ja. De regering bij groep voor naar staatsschoolie aan. Voor me zo wat dat kan. De regering heeft bepaald PE boy. Of de regering dat abusi jamot teken boy zo de regering maar doen. Maar nu het kan niet meer. Alla groen op de vrije. En vooral van een grondconversie kon een grondconversie. Lantino upgrow. Met een NDP regering komt. Donc dat de NDP regering wil met score broken naar alle de sociëteit atoso. Dat is het dat de Biden grond voor naar de man anu en drapen de man moest op. Drapen de man soort des rectak no. Mino kan bij agro. Mina land ik gaat nemen. Serieus zo. Oké, hoe zit tapu aantallen voor Bouva in ADN? Hoe zit dat hier? Gayadin, ben leptien gebellig. En dan vindt dat hier snel onderzoek moest komen. A wiki zei kon schrijven, de museum. Fawa kan ding sang ayere nanga je ziet erop in ADN. Gayadin weet precies dat Ramsukul naar groot grondbezitter. Dus Gayadin no kon onderzoek, want wie is een onderzoek doen? Wie moet dat de man biga onderzoek? Als tot let naar rechterlijke macht erop. President of fluiten de man terug bakken. Dus Gayadin, kom zorg Gayadin ons. Kom zorg Gayadin ons. Want abe meken toch in de assemblee. Lukumo sorry want santi de Gayadin. Wacht. Kom sorry.
Ja, dat we wakti rustig tap Gayadin. Gayadin, you be harwan tingolo. Luku tada ook te harwan tingolo. Sami do anga tingolo ja Gayadin. Me aksi to luken ja, mene Gayadin. You be harwan tingolo. Want atenda tu me kan bayan pakimerki. Kan bayan pakimerki nang eteto atingolo mene bouter so tok Gayadin. Luku ja, me be bayan pakimelok. Nang tingolo bouter. So man nang tingolo chan mi na mabay next. Niti so fucking bubble game. Me opishne. Ja, te ken rustig. Hoe die nu is dat weer? Cash. Wat moet ik ermee doen? Wat? Wist me haar atuin toch kolu? Samim doange. Pijbus. Wist me haar a 5 toch kolu? Samim doange. Ah, pakje brede ja. Wan pakje brede, bus money, wan bubble gum. Dat is 80 SRD. Ja, de Samim doanga mon ja wat nanga 10 kolu mone bo to sombe ba wan pakje melke. Man nanga 10 kolu fara keren jam no man baeng. Dat u somesheng. Dus u horu mo fo no kompiru mo fo. Ibe har 10 kolu to luku dat de har wan 10 kolu ti de tu. Samim mus do na president Samim doanga 10 kolu ja. Samim doanga. De fiya piya Samim doanga 10 kolu ja. We kosmi. Samim doanga 10 kolu ja. Jullie fiya piya. Wat moet ik ermee doen? Want we kost dada is dit. Maar nu vraag ik jullie, wat moet ik ermee doen? Ana waarde. Money na waarde. Samim doanga money ja. Toen nou een bubblegum ja. Dit is nou een pakje brede. Dit is een pak brood. Dit is een bus geld. Jezus jongen. Dus hey, de VAP'ers met begu hè. Met begu te we met propaganda. Plus te we met propaganda. Hoe liep NDP daar buiten? Jullie VAP'ers. Hoe kan met propaganda, maar hoe liep NDP daar buiten? Dus ze moeten kusking. Oké, big man. Oké. Maar we zitten hier de tapastrati en we street media. Ik kan doen op zo sana street media. Ja, street media nou, maar ik ook una strati man. Ja. Nou maar ze hustle tapastrati. Ja. Nou maar ze robo werken niet. Ja. Una tapastrati we skumoni en kumoni. Maar dat op een eerlijke manier, want une roof, une brokoso, une hark, une koina foto ko harket na de sotrot so dat. Street media na ma pastrati. Ukawang but ik tak we go understand one party man me make me basle me be make abasle se dat ik ba kada de tramang sluiten de aan is dat de street media na NDP mevrouw Bouters. Oh, de street media alleen mevrouw Bouters we ondersteunen allemaal. We ondersteunen allemaal. Maar een voorkeur ik ga naar mevrouw Bouters. 100%. Wis mevrouw Simons Karukong we go ondersteunen. Wis Adin Karukong we go ondersteunen. Wis Suma Akimboto wis Dema Karukong we go ondersteunen. Maar street media ununa pastrati we steunen NDP special mevrouw Bouters. Suma atiwan brong ik vreet niet van jullie. Is dat vitamine nya funu mine drink funu de so lip me. Oké. Uchi apa jamatak Messi. If you saf suma metaki Messi voor NDP Misi Kaba Misi trade na Ephraim of na goede verwachting ama bapwa meeting pe wallo a bopper meka overstap kona NDP luku 5 na to dat den sma voor abop mine voor mij is het goed mino ik ben niet enthousiast kom dat oké temshi man e jonk of party go aan tra party niet moet dat ik kies de mooi no ik ben niet enthousiast ja asana 25 mei wo luku te de stingoteri do luku of ala de groepen sabe tak de Amerika NDP wo luku werkelijk of de Abracon want ja toch want ik kan tak nu takiego isabita ik kan tak nu takiego isabita ik kan tak nu takieka NDP maar 25 mei is dan hok de stem die wil trappen. Dus op mij maken jullie geen enkel indruk. Afas van mensen die mij jumpen nu de. Dan groep ik NDP, dan een groep voor NDP ik wa abop, dan een groep voor NDP ik een groep voor abop ik NDP, dan een groep voor VAP ik NDP, dan een groep voor NDP ik wa VAP. Jullie maken geen indruk op me. Serieus hoor.
Sério, isso não é um mek indruk om tapu. Misa buwan sani 25 mei. Dawa luku nanga suma bij Abraham. Maar jullie maken echt geen indruk op me. Mis iemand jumpen van hier en daar en overal. Jullie maken echt geen indruk op me. Serieus hoor. Ok. Krintaki. Daar we conta pu anunsu sa okisi. Taki demando uma inval pa osofu expositor vijf en a case dat hij Inval na mané boten. Hier de man draai Leonsberg. De man go broko baka. De man go kaswinika. Ala president man go sukama. Ma ara kere ja minister na president na PK. Wie je kies meneer Boutersen noemen. A criminaliteit is tegen. Wie je kies meneer Boutersen noemen. Angere tira wala. Wie je kies meneer Boutersen noemen. Om eens map china man go scoren. Wie je kies meneer Boutersen noemen. Toch hoe het voor jou met ade duidelijk. Wie ik kies meneer Boutersen. Nou want toen we nog maar amotensie. De amara keren ko we pura man. Laat het duidelijk zijn. Dus je neemt indruk dat uno NDP'ers dat je zoekt meneer Boutersen. Dat minute. Dat althans minute. Wie ik kies meneer Boutersen. Afvallen contampina. Wie ik kies meneer Boutersen. Dus man om bij op kibber. Dus ik de man doen saneren. A inval dat me vinden wel takuru. Omdat de man time santo. Die richanu trusa san fepa. Dat direct de man ska die weer aan dat na wat door die Boutersen. Maar het lukt niet. Uno ne arki asan meneer Boutersen. U op interesse in de sansarichanu weet aki. Serieus hoe ne? Wie is iemand go inval na meneer Boutersen? Je pisre wie is kies Bouta toch aan rotatie. Plus wat puri mars. Met ade duidelijk. Met ade duidelijk tak wat puri. Met ade duidelijk. Dus wie is kies Bouta? Ik neem ik indruk nou tapu. Hoe sap tak puri. Dus Kies Bouta of ino kies Bouta. Ik go egwa also. dus je chassa niet lekker een scenario. Dat middenman en ik indruk met Bouterse dingen. Ja. Ik kies een man of ino kies een man. Je gwa also dat me sabi. Ara kere di say gwa also. Wis de kies Bouterse. De man mek propaganda na nasan dati. Wis ik kies Bouterse. Wis ik kier Bouterse srefi. We boer you met ade duidelijk. Dat ko sabi. Ok. Misschien taki de tapa veld van ici a politiek veld no. Me luku mi parte. Ja. Me luku tra parte. Me Ja. luku mi parte. Pe me de mi parte en met moeite. Ja. Mi spe ugo, dus me ontvangen na op anu. Je sabi toch, dus mi partij ik naar boom. Ik heb geen tijd voor andere politieke partijen. Ja. Maar laat je me focus op de partij, me focus op NDP. Me focus op Jossie partij, Biggie man partij. Echt niet. Strangers, partij zijn terroristische organisaties. Echt niet. Me focus met NDP zijn niet. Drap hem de. Daar ben ik. Drap hem mijn firmis refa oso. Die dat met dat nieuwe weekend. Die dat dan gaat met dat one nieuws aan Moskou in Akondre. De man, doe op mijn partij, kies een kans op draaien Akondre. Ze hebben niet zo van gemaakt. Ik denk dat bij de NDP, een laatste verkiezing zijn ze, mijn stem NDP. Maar dat toch dat bij een show nieuws aan. Is dat toch? Dus maar dat nee, nieuwe weekend opkomt. Dat is zo vormen opkomt, dat is zo. We willen geen nieuwe weekend. De partij zijn de dat boom ba. Dus maar fight to. Dan met dat oké. Kuna wana nieuwe weekend dat ik dan met al het PMBD, dan met al het naar NDP. Pasanda sambu, dat met naar NDP dan maar akibro. Ik heb niets te maken, ik vreet niet van jullie. Niet eens van gras wat ramine tek nou asma. Is dat dus ik kan kost me, maar dat dan niet vreet voor jou. Dat me dus zo heel en zeker. Maar dat maakt dan help me. Dat makes man help me man. Ik kan kost dat van hier naar daar. Je mag geen indruk op me. Ik kan kost me dat op dat NDP'er. Ik kan scoor me dat op dat NDP'er. Laat me zo'n soort man kost me een soort homo-achtig gedrag drapen Fransie. Man, ik snap zo naar je if you know een man of een vrouw. Dat maakt me no picky. Want je doet een man, je doet een vrouw. Dat maakt me no picky. Ok. Dan
Sami wan taki kers de leta bakauku sot boskopu abidjasal na volk nanga kers. Dada ne vier kers. Ano een feest sam no lobi, sabi to. Me tanja me shides me vier a feest, ma kers ano een feest voor me. Ano tak mino des me vier de kers ma mina silent, mina vier kers. Me wens des ma wel one shoot kers. Sabi to me des one shoot kers. Nang mek de koni ina verkeer. Dat moro belangrijk. In plaats mi wens de one shoot kers. Kon wenk de tak koni ina verkeer ya de. Want je ziet al om je array dingen te zetten. Mijn winst nou was maar een kers. Mijn winst zo tak volgen kusrek in een verkeer. Dat omdoen. Oké, dan met taki Grand Tangi. Nog respect van jullie uit. Ja. Met die alle defense, die Europa, Amerika, Indonesië, Israël. Meest pef groot tapude dat hij baro. Wanneer van se kata Indonesië, te kiezen familie Aaron, Israël, Tel Aviv, Orsi. True media door bakadjes, je gaat me vaker missen. En ATM TV. ATM TV, teki big up ATM TV en we willen zo ook doen een shoot kers. ATM TV. ATM TV dat we zo een shoot kers. Alle de volkers, alle de kijkers dat we zo een shoot kers. En mensen hoe volgen gaan verkeerd. We sap voor weer rijden, wagi no go drinken, de je go rijden. Ik zeg het met wat tramare je de arreden zijn zijn ook de naast zo groski arreden, zo smee dedes. We willen zo allemaal een shoot kers en ook het meer lobby. Grand Tangi.